Wat een heerlijke dag nou weer, die allereerste van de simmervakantie. En wij binnen weer helemaal klaar voor om terug Friesland Jim thuis van alles zien te laten hoe mooi het hier van het is. En we starten hier in Watten, sporten naar het natuurgebied de Oude Veen, krek onder de reek van Leeuwert. Welkom bij Simmer in Friesland. Wat ben je mooi voor het net. Watten maak je eens van het wetter al begin. Dus ik stap dadelijk onboord bij Jacob. Goed begin op een maand niet te moen. En ik zet ik nog voet om festival hier, want ik zag binnen bij de Oud Pastorie. Maar een lid van boeren zijn. Ja, het is een Frans balkon, dus het is wat... Het is meer voor de sier als dat het echt een balkon is. Maar kies wel. Ja, wist. Ja. Wauw. Net de volle eens, een hè? heel mooi uitzicht. Ja. Dit is maar een best begin van deze week, Jacob. Kom minder, hè? Blakstil, schitterend waar, bootje op het wetter. Want toen zou je het Watten maar je eens van het wetter zien, hè? Watten is ooit bouwd onder het wetter en dat is juist. En ja, Watten is het mooiste van het wetter. Ja, ik ken ik net omschreven waarom, maar dat zijn maar zelf zien. Wat voor dorp is het, Jacob? Watten is een dorp heel bot Mailkoor. Je wil lezen onder de reek van Leeuwert. Heel dichtbij, maar wel weids en ruimtelijk. Protagrarisch, de boerenlaan nog. En een heel groot wettersport en fietsers. Dat is een beetje wat Watten karakteriseert. Vanuit de buitenkant. En vanuit de binnenkant haast dat Watten een dorp is, maar heel bot Mailkoor. Dus dingen oppakken, dingen regelen. Zorg je dat het van elkaar komt. Bij de sportjes dat... de verschillende verenigingen die wat lietser worden, maar elkaar oparbeiden om het vol te houden. Dus juist dat er weer nieuwe ondernemers opstaan in het dorp. En die word ik bestiepen terug het dorp, dat wordt omarmd, zeg maar. Dit is heel belangrijk, hè? Dit is de bregen van Watten. En daar zit uw gastvrouw zit hier op de bregen. Die Nou, hallo! Die bezien het net al in de bregen, maar die zorgen er direct voor dat het hier wat in goede banen gaat. En een vriendelijk goedemorgen. Goedemorgen. Dank u wel, het komt helemaal goed zo. Veel plezier. Maar het is wel van belang dat die hier nog zo is, hè? Voor de veiligheid is het een belangrijk ding. Als gastvrouw voor het dorp was dus Bregenwachter toch echt best, is het een belangrijk ding. Dus we hebben het geweest maar dat nou de goede kant op lijkt te gaan. Ja. Nou, aan de rechterkant hebben we het museum. Met alle vrijwilligers. Goeie. Een handbedje in het draaibrechtje, maar een lietshaventje erachter. De Durk Douwers Draai. Oh, nou ja, mooie reden waar het vroeger die bregen beginnen. Nou, wat een plaatsje. Dit is echt mooi om ze van het wetter te beginnen. Ja. Hè? Ja. Het voormalige Eremhuis en de oude langhuisboerderij. Maar de heerkappen die krijgt vanuit is. Dit is het allermooiste stukje van Watten. En wij moeten samen op mal niet te moen even bedel. nog in varen. Nou, de pleziervaarthaven is vervangen door een haven van grote liskippen. Dit zijn wenningen. En dat is ook wel weer belangrijk voor bijvoorbeeld de squallen. Want hier maken we wel weer een hele ordentelijke zin. En daar maken wij de squallen wel oerijn houden in Lietsdorp als Watten. Is dat toostig? Ik heb wel op het broeken. Ja? Dan bied ik deze dan. Prachtig. Hoe? Super. Dank u wel. Alsjeblieft. Dan neem ik er in. Ik heb lekker rustig. Maar Johanna volgens mij met 10 onderbak. Want ze moest de sportschool mooi hier. Wij slaan zo min mogelijk in. We beginnen voor de partijtjes. En het mooiste is natuurlijk om hier even lekker van lul te zetten, zouden wij hier dan zeggen. Nou, dat vinden we ook wel leuk hier. De mensen die hier komen, buis, vreemd, die zeggen je wilt met je praten, dan slaan. Ja, het is eigenlijk het bejaardenclubje. Hoe is die balgevoel? Ja, die ene dag en de andere dag, en dat scheelt ze volle. Ik zweet behoorlijk, want het is echt bronstig waar, zouden we dat hier in Watten hebben. Dan ben ik zeggen, het is bronstig waar, maar ja, dat hebben we gewoon. Het is hier brotsig waar.
Geert en ik kunnen eigenlijk wel even een baltje slaan. Nou, Geert wordt een hele toer om die nog wat te leren, maar dat komt wel goed. Ja. Au! Hoe zit dat verhaal met die fietspomp? Waar gaat die naartoe? Het pontje brengt de meesten van de jachthaven van Watten hier naar de Lange Sleert richting Jennewaard. Het pontje vaart dan ongeveer 20 minuten. En, Dat is lang. ja, dat is een vaartocht op zich. En dan krijg je een drapje mee als mazzel hast. 12 mensen per keer. En in totaal zet dat pontje toch 18.000 mensen in het ieroer. Dus voor de fietstoerist echt wel een wezenlijk ding. Onderdeel van de pontjesroute. Ja, en zeker maar de elektrische fiets, just dat het seizoen daarvan ook nogal wat langer wordt. Want ja, iets minder mooi waar, kunnen we nog gewoon fietsen. Ja. Dus ja, dat wordt een steeds belangrijker deel. Het liep me eigenlijk wel een heerlijk dagje. Zeker maar dit waar. Dit is niet het meest mooi. Ik heb genoten. Fijn. Leuk om die rond te varen. Ik hoop dat het wat een jongen haast dat wij het bedoeld hebben. Ik vond het prachtig. Ik ga verder, dank u wel. Helemaal goed. Hey, ontjen. Goeiedag. Veel plezier. Doeg! Hoi hoi. Tijd om even binnen te zien hier in de oude pastorie van Watten. Het ziet er aan de bovenkant al prachtig uit, maar hoe je dat van binnen? Het begint al met een geweldige bel. Hallo. Hallo, ik zou zeggen, Conde Marie. Leuk. De gong. Ja, de gong. Centrale plak in dit huis. Is dat zo? Ja, dit is een pastorie die is gebouwd in 1877. En dat wie de tier dat er een heel soort neoclassicistische gebouwen gebouwd worden. En dus deze pastorie ek. En de basis van neoclassicisme is een symmetrisch huis. En die gong in het midden van de voordoor naar de achterdoor staat de tuin in. Dat is een van die heel belangrijke eigenschappen van dat neoclassicistische bouwen. En dat wie ook een van de punten waar we op voelen doet we dit huis kochten. Je bent er echt verreel op. Ja, wist. Ja, we hadden in een week gekocht, wie 2013. De vrouw die wie zwier van ons oorst en dat wie nog 2 weken dat de uitrekkende datum. We stonden hier op een stoep, het wie prachtig zinneschien waar, met allerlei boordjes in het wetter. We stonden hier op een stoep, wachten op de makeler. En we zeiden, dit maat zou wijzen, hier jaren wij thuis. En een week later gingen we het kocht. Wow. En we tochten een heel mooi huis wat heel geef hier en echt goed. En zoen, maar een paar maand later wie we hier krekt te lonen kwam, met uw dochter van een paar maand oud, waaide een stik van het dak voort. En doet die blikken dat het wie net alleen nog duur in de bouw van het huis, maar ook duur in het onderhoud. Dus we gaan een heel project horen met dit huis. De pronkkamer. De pronkkamer, ja. Ja, dit wie jet iets de meest luxe kamer van het huis. En dat wie net voor alle dagen. Maar dit kist ik wel zien dat dit de mooiste kamer wie onder vensterbanken. Dat binnen hier de mooiste van het huis. Oh, we hebben overal van die hege ramen, met ek luken ervoor en die broekwek nog alle joen. Maar deze vensterbanken zijn het allermooiste. En deze schouw, ook nog de originele marmeren schouw. En het broekwek nog hield hier. Dus op winterdag, als het hier koud is en het gas, dat kost toch een soort in zo'n grut huis, dan stoken we heel graag ook nog een beetje hout bij. Maar een lid verboedend zijn. Ja, het is een Frans balkon, dus het is wat... Het is meer voor de sier als dat het echt een balkon is. Maar kies hij wel... hard? Ja, wist. Ja. Wauw. Net de volle eens, eens, een hè? heel mooi uitzicht. Ja, het wetter krijgt als een cadeau erbij. Hè? Het Wattenste Wiert. Een van de mooiste plakjes wetter in Friesland. En alle dagen hebben we nije boorlje. Maar zijn grut hier maar het net zo vol boorlje. Maar daardoor altijd een boordjes en meesken. Het is altijd een gezellig. Ja. Dank u wel dat je Nou, er graag even die zien in. mocht. Ja. Prachtig. Ja. Nou, Klauter ik maar weer rond, denk ik. kan die ook helpen? Dit wie hem dan, de eerste simmer in Friesland vanuit Watten. Moe ben je er weer en dan vanuit Tersel. Hoe dan?